40 jaar lang reisde Vinko David, een insider in de financiële industrie, de wereld rond om de wereldhandel te vergemakkelijken. Hij sloot miljoenen deals, was heel succesvol, gezien en gehoord, vond daarnaast ook zijn grote liefde, trendwatcher Ajit Bakas, met wie hij nu al 25 jaar getrouwd is. Allemaal roze geur en maneschijn, maar nobody gets too much heaven from above. In 2021 hoorde hij volkomen onverwachts, terwijl hij nooit had gerookt, dat hij longkanker in het laatste stadium 4B heeft. In deze documentaire zien we hoe hij zijn leven opnieuw uitvindt en hoe hij de ziekte een plek geeft in zijn leven. Naast dat hij een super intelligente, charmante, goedlachse, aardige en leuke man is die in het bedrijfsleven succesvol is, is hij ook schrijver. Hij debuteerde met Mannenharem en zijn laatste boek heet Het Reptielenfonds. Tot 2 uur vannacht, mijn vriend, Vinko David! Dag Vinko. Goeienacht. Het is wel een beetje raar, hè? Ja. Dan normaal zitten we, dan drink ik een glas rum en dan drink jij een glas rode wijn en dan praten we over de zin van het leven. Ja. En nu moeten we het op de radio doen, terwijl je net deze week hebt gehoord dat je longkanker hebt. Ja, dat is raar. Ja, hoe kwam dat? Want je rookt niet, ik rook, ik zuip. Je bent een matige drinker, 2 glaasjes wijn als we samen eten. Ja. Ja, en hoe kwam het dan plotseling want je was ook gezond, je werd niet ziek, je conditie was goed? Nee, ik ben de afgelopen 5 jaar niet ziek geweest. Nee. Gewoon helemaal niet. En plotseling zag ik een plekje onder mijn oksel. Dus ik ga naar de dokter. Een bobbel of een plek? Nou, het is een bobbeltje. Een gezwelletje. En de huisarts zei, misschien een ontstoken klier. Kom over 2 weken maar terug. Dus ik kwam over 2 weken later terug. Het plekje was niet geslonken, dus hij heeft meteen me doorgestuurd naar een specialist. En zo ben ik het medische circuit ingerold. Echt heel recent. 3 weken geleden dacht ik van mezelf dat ik een gezonde vent was. En nu is de zaak heel anders. Ja. En wat staat nu te gebeuren? Het laatste onderzoek, laatste diagnose vindt morgen plaats. En dan vandaag dus. Vandaag. Vandaag. En dan hoor ik dinsdag aan het eind van de dag de eerste stappen van een behandelplan. Oké, want kijk, je man is Ajit Bakas. Ja. En die is 4,5 jaar geleden getroffen door hersenbloeding. En iedere keer is Ajit de patiënt. En wanneer ik hem ga opzoeken, dan lachen jij en ik hem uit. Want dan, hè. En met Ajit, weet je wel, die is nu weer het ziekenhuis uit. Maar bij jou, weet je, Ajit is de afgelopen 4 jaar patiënt geweest. Hij was de gezonde verpleger, weet je wel. Nou ja, verpleger ben ik niet echt voor in de wieg gelegd. Maar ik hield wel het huishouden draaiende. Ja. Vinko David. Ik ben heel erg benieuwd wie Vinko is. Ik ben een bijzonder aardige man. Scherpzinnig, analytisch, intellectueel. Soms een beetje binnenvetter. Dan heb je het wel in een notendop, denk ik. Zijn dat de eigenschappen, zeg maar, waar jouw geliefde partner Ajit opgevallen is? Ja, dat moet je in de eerste plaats natuurlijk aan hem vragen. Maar we hebben het natuurlijk wel eens onderling met elkaar over gehad. Hij vindt mijn opgewektheid, mijn humor, vindt hij prettig. Hij vindt dat ik er lekker uitzie. Zeker toen we elkaar ontmoetten, dat is nu 25 jaar geleden. Kijk eens, met de grote baas. Kijk eens, kleintje. De familie David Bakas of Bakas David, hoe hebben jullie elkaar leren kennen eigenlijk?
Ik zag hem staan bij de bar en hij hield het kopje scheef. En dat weet hij. Dus als hij het kopje scheef houdt, dan doe ik alles wat hij vraagt. Hij hield het kopje scheef en hij keek naar me. En ik was een beetje ijdel. Ik had in die tijd nog een bril met championsglazen. Maar ik dacht, ik ga even die bril niet opdoen. Dus ik zag het niet heel scherp. Ik dacht, ik wandel naar hem toe. Ik ga me netjes voorstellen. Want mijn moeder zei altijd, een vreemde mannen moet je eerst voorstellen. Dus ik liep naar hem toe. Ik stak mijn hand uit om me voor te stellen. Hij trok me naar zich toe. Ik begon me gelijk vol op de mond te zoenen. Dus ik dacht... Wat ik dacht was, ja, hij ziet er lekker uit, maar misschien vind ik hem niet meer leuk als hij zijn mond open doet en er geluid uitkomt. Dus ik begin maar meteen met zoenen, dan heb ik dat tenminste binnen. Oké. Ja. Dus op dat vlak ben je iets minder diplomatiek, zeg maar. Dat is ook diplomatiek. Oh. Dat is gewoon effectief. Ja. Reizen geeft 3 maal plezier. Vooraf, voorpret, tijdens die reis en natuurlijk ook het nagenieten achteraf. Sommige mensen gaan op reis voor de zon. Of het lekkere eten, of om te feesten, of dat mooie strand. Daar genieten wij zelf natuurlijk ook van. Maar wij gaan juist op reis om andere mensen en culturen en landen te leren kennen. Neem Cuba, sinds 1959 een communistisch land. Maar langzaamaan stelt Cuba zich weer open voor het kapitalistische West. Zo komen er particuliere initiatieven zoals restaurants door mensen zelf en geen staatsrestaurants. Je kunt dan gewoon bij mensen thuis eten. En het is er vaak veel lekkerder. Reis met ons mee in ons boek Oude Wereld, Nieuwe Wereld. Ik wil graag aardig gevonden worden. Ik probeer ruzies te vermijden. Als het moet, kan ik ook heel vervelend zijn om ruzie mee te maken. Maar ik probeer ze altijd te vermijden. Ik probeer mensen te vriend te houden. Ik ben heel diplomatiek. Na mijn studie had ik ook echt belangstelling voor buitenlandse zaken. Dat zou wellicht ook wel gelukt zijn in het klasje. Maar mijn afstudeerbegeleider, hoogleraar, die raadde me dat af. Om hele goede redenen. Hij zei, jij bent iemand die hecht aan geworteld zijn. Jij wil niet elke 4 jaar verhuizen en weer een nieuw sociaal leven opbouwen. Dus die buitenlandse dienst is toch niet iets voor jou. Daar heb ik toen wel goed naar geluisterd. Niet helemaal, want ik ben weliswaar het grootste deel van mijn leven in Nederland gebleven. Maar ik heb ook 2 periodes in Engeland gewoond. Ik ben geboren in een Joods gezin, in een progressief Joods gezin, 1961. Ouders die het beste met mij voor hadden, maar die wel getekend waren door de oorlog, door de Shoah. Dus sociaal soms niet altijd al te handig waren. Ik heb een jongere broer en zus met wie ik goed omga. Ik ging naar school, maar ik was heel vaak ziek vanwege astma. Qua school maakte het niks uit. Ik was slim genoeg om toch makkelijk over te gaan steeds. Wonder boven wonder, in mijn puberteit was die astma weg. Ik ben er overheen gegroeid. En het feit dat ik lichamelijk me ook ontwikkelde en echt een stuk krachtiger werd, hielp me ook in de pikorde op school. Wat ook hielp was dat ik van een lagere school in een dorp naar het gymnasium in Alkmaar ging. En dat was echt een school die op mijn lijf was geschreven. Dat wil zeggen, nadruk op de intellectuele kant, op leren, proberen uit te vinden hoe het allemaal zat. Hè. Dus niet alleen leren wat je op school te leren kreeg, maar ook zelf op ontdekkingstocht gaan. Ik durfde voor mezelf op te komen. Ik raakte ook wat ontspannender. Laten we zeggen, ik kreeg humor. Ik kreeg meer vrienden.
studentenleven, hoe zag dat eruit? Wat heb je gedaan? Nou, ik wilde graag de wereld verbeteren, zoals veel generatiegenoten van mij aan het eind van de middelbare school. Dus ik ben politicologie gaan studeren in Amsterdam. Ik heb me ingespannen in verschillende studentenverenigingen. Dat vond ik leuk. Daar is uiteindelijk ook mijn belangstelling voor besturen vandaan gekomen. Ik heb in verschillende besturen gezeten. Ik heb in de studentenvereniging voor internationale betrekkingen heb ik vrij veel gedaan. Ik zat in een antifascisme werkgroep. Dat soort dingen had je toen ook nog. En ik zat in Shal Homo, toen de Joodse homovereniging. En daar ben ik uiteindelijk ook voorzitter van geworden. En dat was wel heel interessant, want het was vechten op twee fronten. Hè. Dus acceptatie van homoseksualiteit binnen Jodendom, maar ook acceptatie van Jodendom binnen de homo- en lesbische wereld. Dat was ook geen vanzelfsprekendheid. Dus dat was echt een gevecht op twee fronten. Doe je eigenlijk best wel hele verstandige, grote mensen dingen in je studententijd. Was Vinko ook wel eens ladderzat, 's morgens om 5 uur aan de gracht? Ja, 2 keer. En toen had ik toen had ik mijn bekomst ervan. Dat was ook nog gevaarlijk, hè, dat ik zo zigzaggend over de gracht naar mijn kamer fietste. Ja, nee. Maar aan de volgende dag had ik niks, want dan had ik een kater. Dus ik dacht, nee, dat heb ik er niet voor over. Dus, hele verstandige keuzes allemaal? Of? Ja, ik was een hele verstandig jongen. Ja, en dat was ik gebleven, ja. Ik ben weinig uit de band gegaan, behalve misschien op seksueel gebied. Hè, dat ik op een gegeven ogenblik kwam ik er wel achter dat het wel interessant was voor andere jongens. Dus, in je studententijd? In mijn studententijd, ja. Nice to see you. Nice to see you. Wat zie je er goed uit. Ja. Lieve mensen, wij zijn dus 25 jaar bij elkaar en 23 jaar getrouwd. Ik neem jullie even nog mee naar ons ja-woord. Heel kort. Kunnen we overgaan tot de, zeg maar, Nederlands culturele plichtplegingen. Dan moet ik jullie beiden vragen om op te staan. En dan moet ik ook vragen of jullie elkaar de hand willen geven. En elkaar diep in de ogen kijken. Dat is meestal ook wel erg romantisch. Vinko, neem jij tot wettige echtgenoot Ajit en beloof je getrouw alle plichten te vervullen die de wet aan de huwelijksstaat verbindt? Wat is daarop je antwoord? Ja. Ajit, neem jij tot wettige echtgenoot Vinko en beloof je getrouw alle plichten te vervullen die de wet aan de huwelijkse staat verbindt? Ja. Wat is... Niet zo snel. Wat is daarop je antwoord? Ja. Dan verklaar ik als ambtenaar van de burgerlijke stand van de gemeente Amsterdam dat jullie door het huwelijk aan elkaar bent verbonden. Als ambtenaar van de burgerlijke stand wil ik jullie graag als eerste feliciteren en daarna zijn alle familieleden, kennissen en bekenden aan de beurt. En de pennen... Maar dan moeten we kussen. Jullie mogen zoenen. Dat dacht ik wel. Nou ben je getrouwd met Ajit Bakas, een Surinaamse man. Ja. Met een Joodse man. Ja. Hoe is dat, die twee culturen op één kussen? Gaat uitstekend. Maar goed, je hebt heel veel soorten Surinamers en heel veel soorten Joden. Hè. En waarom passen deze twee zo goed bij elkaar? Hij heeft ook gestudeerd en dan heb je al een raakvlak. Hij is op zijn 18e naar Nederland gekomen en heeft zich echt goed ingeburgerd in Nederland. Dat helpt ook. Ik verdiep me ook in zijn Surinaamse afkomst. Ik bedoel, hij kent wat Joods-Nederlandse woorden. Ik ken wat Hindoestaanse of Sarnami woorden. En ook wat Sanang woorden. Dus we kunnen met elkaar... We hebben belangstelling voor elkaar.
En er is natuurlijk ook een lichamelijke aantrekkingskracht. Hè. Je hoeft niet precies hetzelfde te denken om elkaar toch aantrekkelijk te vinden. Hij is mijn rots in de branding. Hij is rustiger en geordelijker dan ik. Zijn familie van vaderskant komt uit Duitsland, dus ik noem hem ook mijn huismof. Want hij is van de Punktlich en Grundlich. En ik ben meer op de afdeling chaos, de Latino die er inderdaad een beetje rondhupst en doet. Dus hij is mijn rots in de branding. Nel gevraagd om dadelijk samen met mij die kaars aan te steken. Maar voordat we dat doen, denk ik dat ik moet uitleggen wat dat ritueel betekent. Dat betekent het volgende. Het duidt aan 3 plichten van de man en 4 plichten van de vrouw. Wanneer het in ieder geval gaat om een man en een vrouw die elkaar tot in eeuwigheid wensen te beminnen. Geeft dan een beetje ongelijkheid aan. Maar ik denk dat bij 2 mannen dat gewoon anders ligt. Dus ik denk dat die 7 stappen die jullie daar samen omheen moeten zetten, 3,5 stap per persoon is. Dan zijn de plichten gewoon eerlijk verdeeld. En ook de rechten. Mag ik u nu vragen? Twee. Oeh, dat gaat weer heel nauw. 3. 4. Hadden ze wel wat meer, hè? 6. 7. Nou bestaat er ook een Joods ritueel bij trouwpartijen. En dat ritueel, dat bestaat uit het volgende. Dat er een glas kapot getrapt wordt vanuit de visie scherven brengen geluk. En dat alle aanwezigen, als dat gebeurd is, mazzel tof roepen. Nou is het ritueel bij een man en een vrouw enigszins anders dan bij 2 meneren. Dus ik heb met ze afgesproken dat ze samen dat glas kapot moeten trappen. Wat vind je aantrekkelijk in Ajit? Zijn levenslust. Dat is enorm. Ja. En hij is enorm krachtig. En zijn levenslust geeft mij ook wel weer eens een schop onder de kont. Van, hé, kom nou eens in actie. Ja, want als die er niet zou zijn, wat zou er dan gebeuren met jou? Nou, dan had ik misschien meer dingen gewoon maar laten zitten. Als ik benadeeld werd op mijn werk of noem maar wat, bij instanties of wat dan ook, ja. Dus hij heeft je ook geholpen om voor jezelf op te komen. Ja. En jezelf neer te zetten in deze wereld. Ja. Dat is wel mooi. Ja. Voor mij persoonlijk is dit een feest eigenlijk om een ander feest. En dat is het feest dat ik jou, Ajit, heb leren kennen. Het feest dat ik met jou mijn leven mag delen. Het feest dat ik jouw liefde ervaar en ondervind en dat ik die liefde aan jou kan teruggeven. Voortdurend. Dat is eigenlijk het grootste feest. Ik heb heel veel dankwoorden uitgesproken hier, maar eigenlijk wil ik het lot bedanken dat wij elkaar zijn tegengekomen. Ajit, ik hou van je. En nou kan het feest gewoon doorgaan. Ik geef je geen cadeautje, want je stookt en je zit alleen en je koopt een fucking Bentley. Je moet elektrisch gaan rijden, milieuvervuiler. Klein presentje, het is iets om te lachen en in het kraan zit alles een beetje zo. Alsjeblieft. Fantastisch. Wat een mooi kunstwerk.
Dankjewel. De rol van cultuur, van kunst voor jou. Zou je daar wat over kunnen zeggen? Kunst raakt je. Hè? Althans, niet alle kunst, maar het is de bedoeling van kunst dat je raakt. Want waarom zou je anders kunst maken? En je kunt er vrolijk van worden of bedroefd van worden, of je kunt er in de war van raken, of je kunt er boos om worden, of je kunt het gewoon heel mooi vinden. Dat is de functie van kunst. Arijit en ik verzamelen ook kunst, omdat het ons raakt. En er is wel eens iemand die heeft onderzocht. Naar kunst kijken heeft heeft dezelfde positieve werking als verliefd zijn of houden van iemand. En voor jou persoonlijk, heb je kunst nodig? Strikt nodig niet, maar het maakt het leven waardevoller. Kunst om je heen te hebben, om schilderijen, beelden, boeken, die je wat doen. Dan weet je dat je leeft als mens. Kijk, hier hebben we een hoofd van Boeddha, een Afghaanse Boeddha, zogenaamde Gandhara-Boeddha. Afghanistan was boeddhistisch voordat de moslims het veroverden. Hier kun je mooi aan dit beeld zien wat voor gemengde culturen invloed hebben gehad op deze Gandhara-cultuur. We zijn zelf ook een gemengd stel. En dit is ook een soort fusiekunst van Griekse en Aziatische kunst. Nou ja, Griek, Europees. Ik ben Europees. Arijit is van verre voorouders Aziatisch, die op een gegeven ogenblik naar Suriname zijn verhuisd. Dus ja, wij zijn ook een intercultureel stel. In het begin had je het over de strijd in je studententijd. Hè? Strijd voor de emancipatie van homoseksualiteit binnen het jodendom, homoseksualiteit. Kan je daar nog eens wat over vertellen? Want dat zijn twee ingewikkelde thema's, vind ik. Ja, achteraf gezien hoeft het niet altijd ingewikkeld te zijn, maar dat is misschien niet je eerste buikgevoel. Het eerste buikgevoel was dat het makkelijker was in het Amsterdamse studentenmilieu waarin ik zat, om ervoor uit te komen dat je homo was, dan te zeggen dat je Joods bent. Er was sowieso een wat anti-religieus sfeer en dan wordt Jodendom ook als uitsluitend een religie gezien, terwijl Jodendom veel meer is. Het is een traditie, het is een cultuur, je hebt Joodse kunst, Joodse talen. Het is veel meer, het is bijna een volk. Misschien niet helemaal een volk, maar bijna een volk waar alle facetten van het Jodendom. Maar dat anti-religieuze sloeg dus ook op het Jodendom. Een deel van het Jodendom vind ik te behoudend, eigenlijk verkrampt zelfs. Jodendom, althans zoals sommige Jodendom zien, is een rugzakgodsdienst. Er komt steeds meer bij, maar er gaat aan de onderkant bijna niks meer uit. Dus er komt steeds meer regeltjes en dagen en hoogtijdagen, gedenkdagen komen erbij, regels komen erbij, maar er gaat heel weinig af. En dat wordt het wel erg ingewikkeld als je volledig aan de regels wil houden. Dat doe ik niet. Ik heb ervoor gekozen om dat niet te doen, omdat ik denk dat veel van die regels, bijvoorbeeld spijswetten, uit de tijd zijn. Mm-hmm. Maar dat is iets waarvan ik denk, nou, moet er niet eens een revisie komen? Ik ben zelf progressief religieus, dus vrijzinnig religieus. Nou, dat ik me niet aan alle orthodoxe regels hou, maar bijvoorbeeld wel sommige feestdagen vier. En een paar keer per jaar naar shul, naar de synagoge ga. Dat ik sommige rituelen belangrijk vind. Bijvoorbeeld Chanukka, het lichtjesfeest, dat komt er binnenkort aan in december. Yom Kippur, echt een dag of een etmaal om helemaal tot bezinning te komen. Zonder eten, zonder drinken, maar gewoon helemaal proberen in het reine te komen. Met de medemens en met God, als je vindt dat God bestaat. Je hoeft niet in God te geloven om een goede Jood te zijn. Dus. Wat heeft de laatste Yom Kippur jou gebracht? Rust. Ja.
Je overdenkt het afgelopen jaar, wat je beter had kunnen doen. En je doet dat met z'n allen in shul. En dat geeft ook veel steun. Ik kan me voorstellen na het afgelopen jaar wat heftig is geweest voor je, dat je die steun ook wel nodig hebt. Ja, ik heb steun. Ik heb gelukkig veel steun van mensen. Nou, je loopt er al op vooruit, hè, want ik heb kanker gekregen. En die steun vind ik ook zeker binnen de Joodse wereld. Niet per se de religieuze kant ervan. Hoewel daar ook een beetje. Hè. Marabijn en ik hebben 1 keer samen gebeden. En dat vond ik ook prachtig om te doen. Hoe ging dat gebed? Hij las het voor. Hij vroeg me, wil jij het voorlezen? Nee, zei ik, ik wil dat jij het voorleest en dat ik er zo bij ben. Ik las wel mee, ik luisterde. En als je in een hele serene situatie bent, waarin ik zat, dan komt zo'n gebed goed aan. Dan laat dat je overdenken en laat dat mij, in ieder geval zo werkte dat bij mij, meer vrede krijgen met mijn situatie. Niet opgeven, maar als het misgaat, dan zij dat zo. Zijn ziekte vormt Finko's nieuwste wereld. Het belangrijkste dat ik altijd zeg is, eet vooral wat je lekker vindt. Hè? Ik zag een onderzoek van CBS dat de helft van de kankerpatiënten wordt verlaten door zijn partner. In hoeverre is dat een factor, zoals in dit geval, dat ook als de partner misschien een beetje babbelziek is zoals ik, dat de partner niet wegloopt? Nou ja, kijk, ik wist eerlijk gezegd niet dat het zoveel was. Dus daar leer je mij weer wat. Maar het is natuurlijk wel zo dat op het moment dat je zo ziek bent, dat komt wel, dit is heel spannend. En je ziet vaak wel dat er mensen, dat relaties ook wel onder spanning kunnen komen te staan als er zo'n heftige iets gebeurt. En je moet samen ook een heel behandeltraject door. De patiënt verandert, hè? Minder energie krijgen. Je kan wat chagrijniger worden als de behandelingen zwaar zijn, natuurlijk, wat allemaal heel logisch is. En daarnaast is het voor de partner ook nog eens een keer heel zwaar, omdat je geliefde in de problemen is. En dat kan toch uiteindelijk spanningen veroorzaken bij mensen. En proberen wij altijd ook wel oog voor te hebben. We hebben een mooi team van case managers, verpleegkundigen die betrokken zijn bij de behandeling. En we proberen daar samen wel op te letten. Van hoe gaat het met de relatie? Hè? Niet alleen kijken naar de patiënten, waar je natuurlijk met z'n allen heel druk mee bezig bent. Maar kijken ook gewoon, hoe gaat het met jullie relatie? Lukt het allemaal? Dan heb je hulp nodig daarbij. Dus dat is ook het is wel belangrijk. In de Volkskrant is er een rubriek waarin artsen vertellen wat zij hebben geleerd van een patiënt. Heb jij van deze specifieke patiënt wat dingen geleerd of wat je denkt van, nou ja, dat vind ik nou wel leuk, daar heb ik er toch van opgestoken? Ja, ik denk dat is toch gewoon een enorme positieve levenshouding. Hè? Wat soms heel vervelend kan zijn als mensen heel erg angstig zijn. Daar heb ik ook geen oplossing voor soms, hè, want leef er maar eens mee. Ik bedoel, doe het maar eens. Het overkomt je. Maar het scheelt enorm als je in eerste instantie een partner hebt die van je houdt. Hè, dat is al, scheelt enorm. En dat is ook uitgezocht met onderzoek dat de mensen die dus een fijne relatie hebben, dat die beter door kankerbehandelingen heen komen. Dus dat is denk ik heel belangrijk. Dus je positieve insteek en niet bang zijn. Proberen, natuurlijk ben je bang, maar laat de angst niet overheersen. Hij maakt er ook wel grapjes over. En zat hij mijn laatste vraag van, ja, maar als ik dood ben, vul je het huis vol met mannen, maak je er maar een bordeel van. Ik zei, nee, ik neem gewoon nog 5 chihuahuas erbij. Het wordt een hondenkennel. En dan zei die laatste ook van, ja, maar ga je dan hertrouwen? Ik zeg, nou, misschien wel, misschien niet. Maar wil je misschien afdeling gaan selecteren? Dus nee. Dat vind ik wel leuk, dat hij gewoon humor blijft houden. Ja. Want we hebben natuurlijk wel meer mensen in de omgeving die kanker hebben. En sommigen zijn gewoon vooral boos. En ik begrijp dat je boos wordt.
Maar je kunt er niet in blijven steken in die boosheid. Je moet verder. En hij is gewoon... hij is niet bang voor de dood. En hij blijft grappen maken. En hij heeft lol met het hondje. Ik zou veel mensen wensen dat ze er zo goed mee om kunnen gaan als jullie. Hè? Dat is denk ik, want dat is inderdaad als je gewoon, als je toch nog humor kan, de humor van bepaalde zaken kan blijven inzien tussen alle heftigheid en verdriet door. Dat maakt wel dat je de kracht houdt om door te gaan. En het maakt het leven ook een stuk aangenamer, lijkt mij. Het is belangrijk om respectvol naar de kankercellen te blijven, maar wel te zeggen, nou jongens, jullie hebben me nu extra inzichten verschaft. Ik vind dat het nu tijd is om afscheid te nemen. Dat laatste doen ze nog niet helemaal, maar dat is wel de insteek, om er ook wat rustiger mee te kunnen omgaan. Het is een beetje een platitude, maar je leert wel de relativiteit van leven te zien als je dichter bij de dood komt. Je leert ook beter na te denken wat belangrijk is in het leven en hoe je het er tot nu toe hebt afgebracht. En wat ik van begin af aan, nou zeker vanaf middelbare school en studietijd belangrijk heb gevonden, is om goede vriendschappen te onderhouden. Dat geeft niet alleen steun, maar is ook gewoon heel fijn en ook een goed klankbord. Hey, en die ziekte, de kanker die nu een rol speelt in je leven, wat doet dat met je qua emoties? Word je er bang van of ben je boos? Of... Je hebt misschien die curve, Kubler-Ross curve. Eerst ga je ontkennen. De rouwfases die iedereen eens doorgaat. Hè, op zo'n eerst ga je ontkennen, want je denkt ze hebben vast een dossier verwisseld. Want ik voel me helemaal geen kankerpatiënt. En dan word je boos. God, waarom mij? Ja, maar dat geldt voor alle andere kankerpatiënten ook. Waarom hij of haar? En daarna, als het goed is, krijg je er vrede mee. Maar ik ben nu wel in dat stadium. Ik vind het nog steeds niet leuk om met het vooruitzicht dat ik dood zal gaan. Maar wanneer dat is, over 2 jaar of over 5 jaar, weet ik niet. Iedereen gaat dood op een gegeven ogenblik. Alleen bij mij is het wat riskanter. Je bent in ieder geval niet bang voor de dood. Ik ben niet bang voor de dood, nee. Hoe kijk je naar de dood? Dat is iets wat iedereen overkomt. En er is geen leven zonder dood. Want als er geen dood zou bestaan, is er ook geen leven. Want alleen levende mensen gaan dood. Zeker, maar het is natuurlijk altijd heel persoonlijk, hè? Hoe je daar naar kijkt, hoe je daar naartoe leeft, of je er een bepaald beeld bij hebt. Ja, ik vind dat ik al heel veel mooie dingen in het leven gedaan heb voor mezelf en voor anderen. Dus je bent tevreden? Nu ben ik eindelijk in het stadium gekomen dat ik redelijk tevreden ben. Ik heb ook geen bucketlist van dingen die ik per se nog wil doen. Wat ik echt heb willen doen, heb ik gedaan. Dat is mooi, ja. Ajit, hoe is het voor jou, dat Vinko ziek is? Het is de tweede keer dat het mij overkomt. 30 jaar geleden overleed mijn eerste man, Sjoerd, aan kanker. En nu krijgt mijn tweede man het, terwijl ik het hem had verboden. Toen ik hem trouwde, heb ik tegen hem gezegd, luister, ik heb 1 keer een man begraven, ik ga dat niet nog een keer doen. Dus jij belooft dat je langer blijft leven dan ik. En ik denk eigenlijk nog steeds dat deze is niet dood te knuppelen. Violen en een trommel en fluit. Want papa die is jarig en de vlaggen hangen uit. Ai, en we zijn zo blij. Want papa die is jarig en de vieren wij. De behoefte om me voor te planten heb ik. Ik vind het leven interessant genoeg om door te geven. Ja. Ik vind het jodendom ook interessant genoeg om door te geven. En het kan ook heel veel levensvreugde brengen. En is dat gebeurd? Nou, levensvreugde niet zoveel. Zijn moeder heeft dat wat in de weg gestaan. Dat zeg je ook weer heel diplomatiek. Ja. Wil je er nog iets meer? Ja, het is op een gegeven moment uit de hand gelopen. Ondanks mijn vriendelijkheid, moet ik wel zeggen. Zij was heel snel van haar vriend af. Dus ik was de enige man in de omgeving van mijn zoon. Dus ik kreeg steeds meer de vaderstatus. Maar dat ik überhaupt invloed had op de opvoeding, vond zij veel te eng. Dus zij heeft me ook tijden weggehouden van hem.
Dus het was niet altijd even leuk. Dit ben ik met mijn zoon. Nou, ik vermoed zo'n 20 jaar geleden. Hoe vaak zien jullie elkaar? Eens in de maand. En je noemt zijn naam niet, is het bewust? Ja. Nou, kijk, dit is mijn werkkamer. Hier heb ik al een hele verzameling atlassen in deze uitstalkast. Hier bovenop ook. Ik heb ook nog atlassen. Dat zijn eigenlijk hele mooie exemplaren in deze kast. Bijvoorbeeld deze hele serie van Britse atlassen uit 1840. En die zijn nog helemaal met de hand ingekleurd, zoals je bijvoorbeeld hier kunt zien. Dat is gewoon prachtig. De eerste spoorlijnen staan er ook op, want Engeland was het eerste land waar spoorwegen werden aangelegd. Dit is een heel mooi, gaaf exemplaar, een serie van 12. Ik keek al in atlassen voordat ik kon lezen, want ik vond die kaarten machtig interessant. Oh ja? Ja. Waarom? Daar kon ik mee fantaseren over de hele wereld. Later kwam erbij dat kaarten of atlassen je heel goed inzicht geven hoe een bepaald land tegen de wereld aankijkt. Voor ik verder ga, wil ik eerst iemand op het podium hebben waar ik graag een applaus voor wil. Dat is onze Anna. Anna, please come on stage. We live here, ladies and gentlemen, thanks to the care of Anna. Anna takes care of us. I cannot wash and dress myself so that I look so smart. It's thanks to Anna. She knows exactly how to dress me. She takes care of us. She cooks for us. That's why my belly is growing a little bit. And she cooks and she takes care of Laika and everything. Thanks to Anna, we can live here. So a warm applause for Anna, please. De meeste politicologen worden beleidsambtenaar. Dat heb ik een tijdje geprobeerd. Ik ben begonnen op het ministerie van Financiën. En toen kwam ik erachter dat het ambtenaarschap niks voor mij was. Je schrijft mooie rapporten, denkt goed na, maar die verdwijnen vaak in een la of er wordt niks mee gedaan. Ambtenarij wordt pas leuk als je dicht tegen de politiek staat. Maar ja, dan moet je minimaal het niveau hebben van directeur en vaak nog hoger. En toen kwam ik terecht bij wat toen nog heette de Nederlandse Kredietverzekeringsmaatschappij. En dat was echt op het raakvlak van economie en politiek. Want het was een particulier bedrijf, later de voorloper van wat nu Atradius is. Een particulier bedrijf, maar wel met een flinke band met de overheid. Een deel van de risico's werd namelijk herverzekerd bij de overheid. En dat vond ik zo spannend. En wat vond je spannend? Omdat ik me in beide werelden kon bewegen. Nou, ik ben begonnen op de schadeafdeling. Dat is de beste afdeling om het product te leren kennen. Want dan zie je pas hoe een verzekeringsproduct, een polis, werkt. Maar ik vond het vak ook heel interessant. Want kredietverzekering is in een notendop het verzekeren van bedrijven tegen het risico dat hun zakelijke afnemers niet betalen. Mm-hmm. Maar op een gegeven moment dacht ik, ja, dat is allemaal wel leuk, maar als ik mijn carrière echt nog een stimulans wil geven, moet ik ervaring opdoen in het buitenland. En ik heb toen in Londen, want daar zaten ze, echt de tijd van mijn leven gehad. Ja? De baan was geweldig. Ik reisde de wereld over met of zonder mijn baas. Ik leerde heel veel bedrijven en overheidsorganisaties over de hele wereld kennen. En zij leerden mij kennen. En daar heb ik heel veel van geleerd, maar ook heel veel van hem geleerd. Eén voorbeeld, daar betrok hij mij ook bij. Er waren zowel in China als in Taiwan een nieuwe kredietverzekeringsmaatschappijen. Die wilden we er graag bij hebben. Maar het risico was dat als je één van die twee eerst binnen zou halen, dan zou die de ander blokkeren. Want ook toen al had je die twist, of die spanning tussen China en Taiwan. Ja. Dus hij heeft mij geleerd wat shuttle-diplomatie is. En hoe die tegelijk beide
kredietverzekeraars uit China en Taiwan binnen de organisatie kreeg. Ja, Ja, je straalt er helemaal bij als je erover praat. Hè? Volgens mij vind je dit echt heel erg leuk. ja. Hoe komt dat? Wat maakt het zo? Ja, ik vind diplomatie ook gewoon erg leuk. En veel mensen denken, ja, hij praat erg diplomatiek, dat is omvloerst en zo. Dat is maar een heel klein beetje van diplomatie. Het is proberen je belangen goed te vertegenwoordigen. Als dat met vriendelijkheid gaat, is dat goed. Maar als dat met een keer boos worden of weglopen gaat, is het ook goed. En je moet heel goed nadenken waar die ander vandaan komt. Wat hem beweegt. Want als je dat snapt, dan heb je al een hele stap gezet. En je moet dus openstaan voor de ander en niet vanuit je eigen belevingswereld, uit je eigen waarde denken. Als je denkt dat die ander voor jou van nut is. Nu is, wanneer is het uitgekomen? 2 maanden geleden, het Reptiele Fonds? 3, 4 maanden. Het is in februari uitgekomen. Je hebt het voor me gestuurd als pdfje en ik heb het toegelezen. Ik vond hem lekker geschreven. Ik heb toch ook op de omslag, wat heb ik erop geschreven? Ik heb er toch, wat heb ik op de cover geschreven? Het leest lekker of zoiets. Ik vond dat het lekker weglas. Ja, het leest lekker weg. Wat staat er nou bij mij? Ben ik van de omslag verwijderd? Jij bent van de omslag verwijderd. Serieus? Omdat Pieter Waterdrinker een betere heeft geschreven? Ja. Serieus, heb je me van de omslag verwijderd? Ja, ik heb je gedist. Je hebt me gedist, oh. Ik heb jouw boek gekregen en ik heb het echt in 2 sessies uitgelezen. Wat ik zo prettig eraan vond, is dat het inderdaad scheert langs deze tijd. En dat op zich gebeurt, naar mijn idee, niet al te vaak in de Nederlandse literatuur. Daar heb je inderdaad gelijk in. De moraal, de huidige moraal, daar scheer je langs. Maar in eerste instantie, je zei ook van waar valt deze roman in te delen? Een roman is uiteindelijk altijd, de roman zegt het al, een liefdesverhaal. Het is natuurlijk ook gewoon een liefdesverhaal over de valkuilen van de liefde. Op de manier zoals de hoofdpersoon die beleeft. En ik vind dat eigenlijk toch altijd het belangrijkste in een roman. En de teloorgang van de bank, en zeker ook het decor van Suriname, en zeker ook het decor, de tragedie zou je kunnen zeggen, op de scholen, dat zingt op de achtergrond mee. En dat is heel mooi met elkaar in evenwicht gebracht. En vandaar dat ik ook dat boek snel heb uitgelezen en ervan genoten heb. Het is ook in die zin ook een moedig boek, omdat de fout die je kan maken als schrijver, traditioneel, is om jouw denkbeelden, jouw politieke, maatschappelijke denkbeelden, in personages te proppen. Dan worden dat als het ware buikspreekpoppen van de toevallige moraal of de politieke overtuiging of zo van een auteur. En voor die valkuil heb je jezelf behoed. En dat is heel knap. En dat moet ook zo. Want een schrijver die eigenlijk een soort vermomd politiek portret schrijft, dat is eigenlijk niks. Dus het is qua decor en qua verteltrand is het meeslepend. Het zegt veel dingen over het Nederland waar ik niet woon, die ik ook niet kende. Sommige dingen bevestigden mij. En het mooiste vond ik toch ook die hele schwung naar Suriname toe. Hey. Gefeliciteerd. Dank je. Vieren. Ja. Ja, wel doen, hè? Dit is wel iets om te vieren, ja. Ik moet weer aan de behandeling. Ja. Pas over een paar weken. Wat? Over een paar weken. Voel je? Nu voel ik me redelijk, maar ik moet weer aan de behandeling. Hey Vinko, is het niet even fantastisch dat ik helemaal uit het verre oosten dat ik eventjes bij je ben. En nu zijn al jouw beste vrienden en vriendinnen, die zijn nu bij jullie. En ik zou eigenlijk willen vragen aan al die vrienden en al die vrienden en vriendinnen die nou bij je zijn, om een grote kring te maken. Een grote kring om jou te maken. En dat zij elkaar allemaal de hand vasthouden. En dan zou ik aan hen willen vragen, stuur nou al je liefde en al jouw kracht en al jouw energie en al jouw positieve gedachten. En al datgene wat voor jou zo belangrijk is om Vinko bij ons te houden, dat je allemaal doorstuurt, je daarop concentreert, dat je dat richt op die ene persoon die dat zo sterk hard nodig heeft. En dat is onze lieve Vinko. Ga maar staan, Vinko. Voor het Chaka-gevoel. Jongens, met z'n allen. 1, 2, 3. Vinko! Hoe komt het dat het vuur zo goed is in longkanker?
Dank je wel voor het compliment. Maar nee, het is zo dat wij gewoon heel veel ervaring hebben met de behandeling van longkanker. Dat is een traditie die al tientallen jaren hier aanwezig is. Eigenlijk vanaf het vroege begin van het VUMC al werden veel patiënten geopereerd met longkanker. En in die loop van de jaren heeft zich ook de andere afdeling, zoals de bestralingsafdeling, heeft zich heel sterk ontwikkeld. We hebben een hele goede afdeling op het gebied van beeldvorming. En PET-scans, daar is hier ook mede de basis voor gelegd voor het gebruik van PET-scans in de behandeling van kanker. En dan is er nog heel veel ervaring opgedaan met chemotherapie. Hè, de verschillende behandelingen die je bij longkanker kan geven, immuuntherapie. En je ziet eigenlijk dat we, wat ons sterk maakt, is dat we gewoon op meerdere disciplines, dus de longartsen, niet alleen, maar dus ook de longchirurgen, radiotherapeuten, de mensen die de beeldvorming doen, de nucleair geneeskundigen, radiologen, maar ook de pathologen. We hebben in al die gebieden hebben wij hele goede gespecialiseerde mensen. En dat maakt dat je gewoon als team heel goed kan functioneren volgens de laatste inzichten. Ja, ik heb dus nog een tijd bij Atradius gewerkt. In Nederland? In Nederland. Ja. Ik was lid van het management van Atradius Dutch State Business. Dat is het deel van Atradius dat verzekert namens de Nederlandse staat. En ik vond die Berner Unie en zeker de positie van de baas die ik daar had zo interessant, dat ik op een gegeven moment heb gedacht, die positie komt vakant. Ik ga solliciteren. Mm-hmm. Dat was nog een heel lang proces, maar uiteindelijk ben ik benoemd als secretaris-generaal van de Berner Unie. Dat was, de benoeming was in 2016, ik ben in 2017 begonnen. En tot nu toe ben ik dat. We are still a growing association and we are the association of export credit and investment insurers. Every year we get new members, both public insurers and private insurers. So internally we will grow to be an even better representative of the industry worldwide. Ik reed langs jouw huis in de winterse nacht en dacht alleen maar aan jou. In het donker was het jouw lach die ik zag en ik zag alleen nog maar jou. Ik las thuis de krant, maar de krant wilde niet. Want ook hij kon slechts denken aan jou. De letters die dansten en juichten een lied van vreugde en blijdschap om jou. Ik las thuis de krant, maar de krant wilde niet, want ook hij kon slechts denken aan jou. De letters die dansten en juichten een lied van vreugde en blijdschap om jou. Van vreugde en blijdschap om Ajit, ik hou van je.